De oorlog tussen beide kampen had intussen duizenden slachtoffers kosten. Er wordt melding maken van grote slagpartijen in die voorkust. Ik in Bolzert komen deze berichten binnen bij internetjournalist Alex Banzee. Die lijken die worden verzameld en op straat verbrand, in brand gestoken om die stank, om te voorkomen dat die stank overal. Dus dan, het is pijnlijk, ja. Ja, het is pijnlijk, ja. Het doet pijn, ja. Zo'n de verkiezingen in november is het onrustig in die voorkust. Want Tara, de nieuwgekozen president, wordt net erkend door de zittende president Gbagbo. Maar een burgeroorlog als gevolg. Gbagbo zit nu in het nauw en had hem in de kelders van het paleis opsletten. Troch de strijd binnen miljoenen Ivoriaan voor het nieuws onweerst op internet. Al die redacties zijn dicht, geen krant, die kranten draaien niet, momenteel niet. Die verschijnen niet, die worden niet gedrukt. Want alles ligt plat. Ja, en daardoor, die mensen die mogelijkheid hebben, die internetaansluiting hebben, die gaan massaal op internet. Op zoek naar die informatie, naar het nieuws. 4 van het strijdtoneel in het Frieske Bolzert krijgt Banzee zijn artikelen van correspondenten en vrienden die het in die voorkust wonen. Intussen had de haatredacteur van de internetkranten het druk met de nationale passen. We praten verder met Alex Banzee, komt uit die voorkust en leidt vanuit het Friese Bolzwart een internetkrant over de actualiteiten in Ivoorkust. De internetkrant heet Connexion Ivoirienne. Meneer Banzee, goedemorgen weer. Goedemorgen mevrouw. Banzee kiest met zijn website duidelijk de kant van Ouattara. En dat had hem al een soort dreigementen opleveren vanuit het kamp van Gbagbo. Nou, je moet oppassen, je loopt gevaar, we weten waar je familie te vinden is. En je komt ooit in die focus en dan pakken je wordt aangepakt als je ooit weer terugkomt. En ja, pas maar op, ja. Zo, denk om wat je schrijft. De Ivoriaan zei hem liek wel zijn Bolzert veilig te vielen. Al zocht hij de laatste tijd wel wat meer om hem heen.